In Wansum zette elke klasses zondag haar open podium voort. Aan de Maas en bij het Van Wansum Café kon er genoten worden van Soul at the Park. Het is vooral gewoon samen muziek maken en ongedwongen en gewoon waar muziek voor bedoeld is. Dus denk gewoon lekker ontspannen, ontladen en lekker je ei kwijt kunnen. Een mooie plek, maar noodgedwongen begrijp ik. Ja, eerst zaten we op het stadspark bij de kerk in Venray, maar er mag geen versterkte muziek meer. Dus vandaar dat wij een andere locatie moesten gaan vinden. Heb je al een aantal leerlingen gesproken, hoe het met de zenuwen staat misschien? Ja, die zijn gespannen. En ze willen het graag allemaal heel goed doen. En dat is vaak met zang. Als je adem hoog gaat zitten, en ja, dan is het gewoon lastiger om te zingen. Maar ze doen allemaal hun best en ze kunnen het allemaal. En ik hoop dat ze het ook kunnen laten zien en voelen hier. Lovers in the night, poets try to write. We don't know how to rhyme, but then we try. Alleen of als duo traden de leerlingen op. Voor moeder Suzanne en dochter Mayla was het een bijzondere middag. Ik zou wel eens willen weten, waarom zijn de zeeën zo diep? Misschien het geluk van de vissen, die het water zo slecht kunnen missen. of tot meerdere glorie van God die de wereld schiep. Daarom zijn de zeeën Ik heb eigenlijk zangles bij Auke, maar Mayla gaat regelmatig mee. Dus nu zeiden we, nou, dan kunnen we het wel samen eens een keertje doen. Hoe vind je dat om met jouw moeder samen op een echt podium te gaan staan? Ik vind het wel leuk en ik ben er ook wel aan gewend, want ik zit op musicales. Dus je hebt al heel veel ervaring, zeg maar. Maar wat gaan jullie dadelijk zingen? Kun je daar iets van vertellen? We gaan Goud van Suzanne en Freek zingen en ik zou wel eens willen weten. En jij hebt geen zenuwen, begrijp ik. Klein beetje. En mama, Ook altijd een klein beetje, gezonde spanning altijd wel. Ja. is dat voor jou de eerste keer? Nee, we hebben het al vaker gedaan. 1 of 2 keer eerder al het Soul at the Park in Venray. En hoe vind je dat dan, om dan zo op zo'n podium te staan? Heb je dan zoiets van, ik wil meer, vaker, groter? Nee, ik vind het altijd wel een beetje spannend. Ik hou heel erg van zingen, maar om dat dan voor het publiek te doen is nog wel een andere tak van sport. Maar ik laat me altijd overhalen en ik zing altijd meer nummers dan wat ik in eerste instantie zou willen. Dus dan krijgt het ook altijd wel voor elkaar. En ik vind het met Mayla wel extra leuk samen.